En de giet er weer in. Een zieke beem weer terug de malie van Staatsbosbeheer Delhelle, vlakbij Boil in de gemeente West-Stellingwerf. De storm zwaarde juist er al voor de eerste keer en over de beemkap die het elk moment omvallen kennen terug de essentakziekte. Je ziet hier en daar takken. Dat de eerste tak sterkte, het zei het al, het begint met de takken van de beem, die worden aangetaast. En dat zien we hier, je ziet gewoon de takken en dat gaat dan naar de stam toe. Dat proces dat gaat heel snel in die stam die wordt aangetaast. En op een gegeven moment gerotte dat ik verder, het wordt zwak en dan komt er een storm en dan leidt de beem zo om. De kap van beem zwaarde voor aantasting van het landschap, maar het kan in de meeste gevallen net oors. Op woonplakken kunnen gevaarlijke situaties ontstaan. De Lidse bosjes staan vaak vlak bij huizen, staan vaak bij fietspaden, bij wegen. En dat jouwt tot gevaarlijke situaties. Dat we zijn nou echt in snel tempo bezig om die gevaarlijke situaties op te heffen. Want deze ziekte met die eersten, dat gaat zo hard, dat gaat in eertijd je verbaasd van hoe die beem aangetaast binnen. Staatsbosbeheer wil uiterlijk 15 maart leerwijzen maar de beemkap in Zuidoost-Friesland, want dan begint het breedseizoen voor de vogels.